Goedenavond, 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 druimels en druimelinnekes. Welkom. Het welkom deed met plezier aan jullie allemaal toeheten. Maar ik heb ook enkele mensen hier onder ons die toch een speciaal welkom kregen van mij. En dan begin ik op de eerste plaats met onze opperdreumel, de burgemeester, met de echtgenote, burgemeester Van Zol. Van harte welkom. Ik zie ook de oud-burgemeester hier voor ons zitten, burgemeester Steeks en de vrouw, ook van harte welkom. Dan welkom Heidik, ook en neem me niet kwalijk, het is een heel liedje, maar dan gaan we er snel overheen. En dat liedje is dan, dat zien de wethouders, wethouder Peerbooms, wethouder Buijsen en wethouder Driessen, de dijken van Hout, pastoor Berkenmeijer en ook onze kaploon Woutering, van harte welkom. Adjudant Van der Wallen zie ik hier zitten met echtgenoten, welkom. En ook welkom aan onze ereleden Piet Keizers en Wiek Verrijns, van harte welkom heer. Welkom ook natuurlijk aan de pers. De pers die vanavond het rechtstreeks gaat uitzenden over de televisie en over de radio. De lokale radio daarbij. En zo dadelijk wordt er rechtstreeks verslag gegeven van de proclamatie van onze nieuwe prins, de 30ste prins van dit Dreumelrijk. Welkom Rosa. Welkom ook aan de lokale pers en dan denken we aan de Echo, beter gezegd, de Horsterbode. En welkom aan onze fotografen, ik zei maar al stond, de fotograaf van de klos, Henk Jacobs, maar ook natuurlijk een nieuwe fotograaf hebben we, een vaste fotograaf van de Dreumel, de hoffotograaf Jules Hermsen, ook van harte welkom en ik hoop dat je vanavond enkele leuke kiekjes kunt scheten. Welkom natuurlijk ook, en ik heb ze al gezien zojuist, het boerenbroedspaar met het heerlijke volk. Van harte welkom vanavond, want jullie zien met carnaval dinsdag zien jullie het middelpunt. Maar vanavond zien er weer enkele andere mensen die hier in het Simke gaan staan. Welkom ook aan de Aalprinsen. En nou moet ik even kijken, ja, aan de linkerkant, daar zitten mijn collega's, de Aalprinsen. Van harte welkom. Tussen die Aalprinsen zit wel een vreemde eend in die bijt. Maar moet je even voorstellen dan, het is iemand uit het rijk van de plaggenhouwers. Marjan, van harte welkom. Deze staat ook al weg. De drempelvrees die valt nog ineens weg. Ook welkom en dan gaan we naar Rood van Elf en die staan hier achter mij. Deze jongens die toch zo ontzettend veel werk verrichten en ook weer heel veel werk hebben gedaan alweer. Hier de Rood van Elf onder leiding van de High Kessels. En dan gaan we even naar de andere kant kijken en dan zie ik onze ceremoniemeester Leo Gebe met op dit moment, nee, maar normaal gesproken zien ze altijd onafscheidelijk erbij de lieve dansenmarietjes Yvonne en Sylvie, maar ze zijn nou bezig met de voorbereidingen van de danshal. Leo Gebe. Maar de laatste, maar zeker niet de minste, welkom jullie dreumels en dreumelinnekes. Ook natuurlijk de artiesten van vanavond, bij voorbaat al heel veel succes toegewenst. En ik weet zeker dat het geen mooie avond worden. Maar als we over de artiesten praten, hier langs mee zitten ook verschillende goede artiesten. En dan zitten hier natuurlijk ons eigen hofkapel onder leiding van Ger Gubbels. Natuurlijk, er zijn enkele mensen die beginnen de wenkbrauwen te fronsen. Maar Ger is de nieuwe dirigent. Vanaf vandaag is hij niet alleen dirigent van ons eigen hofkapel, maar ook van de Multaler. En dan vragen jullie, waar is dan Ger, den andere Ger? Nou, den andere Ger is helaas verhinderd. Er werd gefluisterd, het zal wel de nieuwe prins zien. Ik hoor veel commentaar, goed dat het allemaal geroezemoes is. De hofkapel hebben dus voorgesteld, zij zullen vanavond verzorgen en een mooie muzikale omlisting. En dat zal zeker lukken met het neergezicht van Ger Gubbels erbij. Dan wil ik even iemand anders naar voren vragen en wel de voorzitter van onze vereniging, de voorzitter Jan Nabbe, die ook iemand anders even in het sunke, beter gezegd, onder de schijnwerpers wil zetten. Jan, en is nou het woord.
drummels en drummelinnekes. Paul heet allemaal uitbundig. Welkom geheten. Ik wil het niet doen, want ik heb een andere taak gekregen en die wil ik haar met heel veel plezier doen. Eerst even wil ik terugkomen op de verkoop van de kaarten van vanavond. Werkelijk honderden en honderden mensen, en dat is echt niet overdreven, hebben we weer moeten teleurstellen. Natuurlijk hebben we als bestuur en leden door intern ook veel over gepraat. Dat doen we trouwens al een paar jaar. Maar de problemen zien niet van vandaag of morgen, dat wil ik ook duidelijk maken. Het is heel moeilijk om iedereen aan een plaats te helpen. En werkelijk zoals je allemaal bij elkaar ziet. Je ziet echt de gelukkigen die een kaart hebben weten te bemannen. Maar als morgens om 5:30 al de kaarten verkocht zien, dat niemand meer binnen kan, dan zeggen we ook als Dreumel, nou jongens, dan moeten we daar gedaan weer. We gaan er intern de komende weken maanden over beraden. We weten niet hoe we het zullen oplossen. Maar we komen volgend jaar met iets dat we toch meer mensen kunnen helpen. Dat zeg ik ook bij deze toe. Dank u wel. Iedere keer als ik hier naar boven mag komen, dan is er een speciale gelegenheid. Soms een beetje een minder vrolijke, maar vanavond een heel prettige gelegenheid. En ik wil niet te lang praten, want vanavond is nog lang zat. Ik wil even naar voren halen, hey, onze ceremoniemeester Leo Gebe. Leo, kom eens even naar voren. Veel mensen zullen denken, waarom is dat nou, Leo Gebe? Nou mensen, er zijn een aantal figuren die naar buiten uit de carnavalsvereniging dragen. Natuurlijk onze prins, natuurlijk onze vorst, maar natuurlijk ook de ceremoniemeester. En Leo Gebe is dit jaar 11 jaar ceremoniemeester van allemaal van de Drummels. Een applaus geef. Voor veel mensen voor me door 11 jaar geleden in kraan als opvolger van de grote mens van Tij Koster. En dan komt er zo'n klein mensje aan, Leo Gebe. Ook naar uit Haarlem, kun je goed nog in het Limburgse land, uit Haarlem. Nou Leo, dat 11 jaar, dat is voor ons voorbij geschoten, maar jij hebt 11 jaar gekweten van een taak, fantastisch. Wie willen over als Drummels, voor uw eigen publiek, willen we in een sunker zetten, want wie vinden dat een reden dat we niet zomaar voorbij mogen laten gaan. Nogmaals, ik wil het niet te lang maken. Mocht ik Frans Willems verzoeken om ons in ons ogen toepasselijk cadeautje even te brengen, Leo, dat wil ik ook namens de vereniging en namens alle Drummels geer overhandigen. De bel voor Leo. Zoveel jaar. Gemaakt door Piet van Nuenen. Je zit even aan Piet van Nuenen, de ontwerper van het een en ander. Met een paar mensen, hard aan gewerkt. Maar Leo heeft ook gezegd, misschien stop ik er wel na dit jaar mee. Dus dat is ook niet gans plezierig voor ons. Maar Leo, dat wacht er nog maar even af. Mensen, namens u allemaal, niet te veel gezegd. Leo, hartstikke bedankt. En je ziet op veel manieren actief binnen de vereniging. Zet dat zo voort, gaat zo door bij ons. Bedankt. En natuurlijk een busje bloemen voor José. Is voorzitter ergens José. Ook bedankt dat je al die carnavalsdag, 4-5 dagen in een stuk soms, Leo aan ons hebt overgelaten. Later zal het wel goed gemaakt worden als woensdag, maar daar hebben we verder niks mee te maken. José, bedankt. Mensen, ik wens allemaal een plezierige avond, want ik zie er flink tegenaan vanavond. En rond 11:15 de ontknoping onze nieuwe prins. Tot straks. En ik altijd goeie zin. Als ik voor zelen ben, ik die dat ik er ben. Ja, de zelen staat zo heel elke keer. En wat de mensen denken, doe er staan niks meer. Als ik voor zelen wil, ik leven tot hier. Als ik geboren en dat kunt van overleven. Zegen in mijn zitten en voel ik mee la la. Dan ga ik zitten poelen en zeg me waar is waar. Pak de jas en ga je er daar naar boe. Nou wie zie ik door en met zijn lief schroef. Mechje, wat zit er nou te treuren? Ik ben toch heel, wat kan er nou gebeuren? Als ik voor zee, dan Krijg ik altijd goeie zin. Als ik voor zee, dan ben ik die dat ik er ben. Ja, de zee is toch zo heel elke keer. En wat de mensen denken, er staat niks meer. Als ik voor zee, dan wil ik leven
top tot hier. Als krijg geboren en dat kunt van Oerlien. Pieter vliegt voorbij en ik heb een goeie buur. Van al dat hossen en dat springen ben ik wel wat nu. Pak de jas, de avond is voorbij. Maar wie roept dat toch van harte roept naar mee? Mechje, waar gaan we nou toch heen? Toch niet naar huis, want dit is pas het begin. Allemaal! Hoe zei, daar kreeg ik altijd goeie zin. Als ik zo zei, dan ben ik blij dat ik er ben. Ja, we zien is toch zo geen elke keer. En wat de mensen denken, er staat niks meer. Als ik zo zei, dan voel ik leven tot tot hier. Als kijk naar boven en dat kunt van Oerlien. Als ik zo zei, dan kreeg ik altijd goeie zin. Als ik zo zei, dan ben ik blij dat ik er ben. Ja, we zien ons toch zo heel elke keer. En wat de mensen denken, er staat niks meer. Als ik zo zei, dan voel ik mee van top tot hier. Als trek naar boven en dat kunt van Oerlien. Als trek naar boven en dat kunt van Oerlien. Is everybody happy? Ik niet. Hoor aan toe, zei onze pap, dinsdag jongen. Vroeger meende ik altijd dat de kinderen uit de navel kwamen. En nu zei er, komen ze mij de nazoet. We weten zo ook die opvoeding van die heeft mij al minstens 10.000 gulden gekost. Ja, ik zeg, pap, dat is nu eenmaal op vandaag. Doe, Chris, jij warmer voor die geld. Ze zei er, als je ze voorbeeld noemt aan die oudste broer. Ik zeg aan de heer, die zit de ganse dag met mijn vinger in de naas. Dat is egal, zegt maar die hoort wel droed wat erin zit. Ik zeg maar, don't worry, be happy. Ja, want ook nu, hè, op een vierde klas van de MAVO. Ik lik wiet voor op die anderen. Die zijn allemaal 16. En ik ben er al 20. Maar shit, hè. Wanneer duist het wel goed? Want daarom is die jeugd vandaag ook zo depri en gestretched. Krijgen ze door veel pillen? Die was ze niet nuchter mogen zijn nemen. Gewoon en dan drink ik weer te veel, hè. Tot trouwens hebben ze pas geleden nog een enquête over jaaien. 75% van de jeugd vandaag geeft toe dat ze te veel drinken. En ja, en die andere 25% die worden zaden om antwoord te geven. Toevallig zeg hij voor nu op het scheikunde-examen hij voor nog een proef moeten doen met die alcohol. Die vreemde worm in een glas bier. En een andere worm in een glas water. En wie die worm in dat glas bier begon te verschrumpelen. Toen zei de examinator, wat hebben we nu van geleerd? En ja, ik zeg ze veel beter, ik heb ze nooit gelast van wel.
Je hoeft de piereling mee in weren. Ha je op het examen Nederlands ook diarree. Fout geschreven. En dan ging ik je pak maar hoofdzakelijk je zak op hoeza. Ze zei onze pap jongen nummer zijn examenpuntje op. Ik zeg een T. Ze zeiden voor welk vak? Ik zeg voor allemaal samen. En wat gaat meneer nu doen? Zei er de tijd werd er niet beter op. Ik zeg nee, want als ze dan kokkelijk had, dan werd de tijd weer zo slecht dat we weer allemaal aan het werk komen. Zei er toen moest solliciteren, heb ze al geschreven. Ik zeg, nee, zo gek krijgen ze me niet. Maar van ene keer zeg, moest ik een week later toch al op een sollicitatiegesprek. Je kunt door zo'n hoge ome ene bij me. Ik zei er, in welke richting heb ze gestudeerd? Ik zeg in het zuiden. En welk soort werk, zei er, had ze in die kop? Ik zeg van dat heerlijk werk. Ik zeg, want ik heb het nu al in de rug, hè. Zeg, toch, daar kan ik totaal niks aan liegen. Ik krijg het al in de rug als ik naar de arbeidsvitamine loester. Maar denk eraan, man, gezegd, als ze nu in ding, dus ik ben waar in de min van een weinig woord. Want als ik met de vingers knip, betekent dat draai komen. Ik zeg, be cool, man. Ik ben er ook een van weinig woord. Want als ik met de kop zoegel, betekent dat ik niet kom. Jo, en toen ben ik toen begon zeggen, oh, en de baas, die was zo tevreden over mij. Want na de eerste maand, toen zei er al, ik zal dich heel graag geven, wat ze eigenlijk verdiende. Maar het minimumloon ligt te hoog, hè. Ik van dat eerste loon hier de hysterio-radio gekocht. Kom ik daar met toe, ze zei onze pap, wat heb ze nu voor je op dat ding? Ik zeg, pap, dat is een Clouseau. Die zingen die plaat van daar gaat ze. Nou, zei er hopelijk gewoon die door drag achteraan, hè. Nu niet voor de ene of de ander, zei er, maar nu neem ik op vandaag eens een paar fatsoenlijke muzikanten op. Ik zeg, Michael Jackson, Prince, Madonna. Ze zei er, wat dacht ze van Bach, Beethoven, Chopin. En ja, ik zeg, sorry dat ik de drummers vergeten ben. Ze zei er, als ze dan per se naar de hoppelde popmuziek besloesteren, zei er, gang naar de disco. Oh, zeg, en kom ik toe zo'n disco in, ga je het er direct naar mine zin. Draan we een gekte op die vloer, de zaal der raak in rab en roer. Maar opeens door dreig je voor, daar komt ons 100 kilo zwaar. Ik zeg, nu lek mich maar de zak. Du springst neer op mijn rug. Maar zo stiekem van opzij, streek ik hem over die batterie. En zonder dat
je woord was gerap en verstopte het met een flinke map. Ja, en dat waren een slag in mijn gezicht. Ik loop door naar het buffet en wem steekt daar? Ik zeg, ha, de Fons. Tof zet er dat ze bij me komt staan. Ik zeg, Fons, doe wets toch jong, ik heb 2 vrienden, dat is toe er ene van, hè. Ja, zeg, ik zeg tegen de ober, ik zeg, doe pilsman. Ik zeg, maar als het kan wel snel, want ik verwacht moeilijkheden. Ze zegt er, welke moeilijkheden verwacht ze dan, hè? Ja, ik zeg, je hebt geen beurs bij me. Oh, ik zeg, dat maakt niet zo, joh. Disco is de enige plaats waar ze met lijkbeurs toch gekke sprongjes maken. Ja, kreeg ik van de fondsen nu, hè. Nu zei er, nu let wel op dat ze hem die niet doen drinken. Schreef ik, wie ik naar de wc moest en op het veldje, nee dan drinken. Want ik heb erin gespeeld. Kom ik terug uit trainen dronken geschreven, ik ook. Draai me weer om op het dansvloer aan. Ik zeg, wauw, daar zit het, Suzy. Ja, werkelijk een stuk voor hun te bieden. Ik denk, nu biedt ze door. Steek dwars die dansvloer over binnen halverwege. Vlucht me een ander meidje om mijn nek. Spelen ze net die plaat van verdammt dich, lieb dich. Zij zei dat is ook toevallig, ik ben Duitse. Ik zeg, ik lieb dich niet. Riep ik los en loop door naar Suzy. Ze zeiden toen, gluizen nee, ik wil dich net komen vragen, wilt ze eens met me hip-hoppen? Ik zeg, ik wil allemaal die mensen bij zien. En we gaan de vloer op en direct ging het er bij mij heavy aan toe. Pak Suzy vast en gooi hem in een lucht. Ik zeg, oh baby, ik heb het niet meer. Toen draait ze heel snel rond, zonder met de veut aan het rondje komen. Heb ze dat geleerd op jazzballet? Nee, zei ik zit met de hoor tussen de ventilator. En op kiek staat verhaaien. Ze zaten hier op het 2e etage en die stingen allemaal te kijken wie voor dat deden. Ik zeg nog tegen Suzy, ik zeg, ik wil liegen dat deze dans duurde tot mooie vroeg. Ze zeiden, denk ze dat ze hem dan kent. Helemaal high was ik, hè. Want nu een keer schrik ik toch. Er ligt er een achter me van oeh, oeh. Ja, en ik ben de werkelijkheid dat hij aan het dansen was. Want ik zeg nou, man, ik vind dit goed. Ik zeg, wie het toe in bussen, hoe komt ze vanaf? Ze zegt er, ik ben Pietje Jans en ik ben van de 2e etage omleeg geflikkerd. Ja, later heeft hij de eerste prijs gewonnen met breakdance. Ja, nu, zo is het nu op vandaag de jeugd. Sommigen die zijn liever lui als mug. Maar als je denkt wat kunt beginnen van terecht, geloof me, de jeugd op vandaag is echt niet zo slecht. Want als ik die verhalen van vroeger uren lees, is het toen ook niet veel angst geweest. Maar als je samen met de elders aan een toekomst hebt kunnen bouwen, dan had je net wie ik een paar gouden oude vastelavond samen.
dirigent. Bom, alles stoppen, joh. Schitterend, dat hebben ze toen netjes geregeld. En ik heb het al gezien, prachtige mensen, dames in ovenkotelet heb ik al gezien. Dit gaat weg van een bloembollenveld, die zo, dat rood en dat groen, door die kaal plaats ertussen zie ik. Nee, maar is toch ook zo'n kapel, hè. Ik vind je van, ik kom zelf namelijk uit een muzikaal familie. Er is ook nog een van de Rijksvoorlichtingsdienst aan hem, zeg ik. Nee, maar ik kom zelf uit een muzikaal familie. Mijn vader, hier zult hem wel niet kennen. Nou, ik wel. Ja, want het is nog familie van mij. Die is met ons mam getrouwd. Om mij te leren kennen. En een geweldige muzikant, mijn vader. Die speelt al 25 jaar pick-up. Ja, dat is de grootste pick-upist van de familie. Echt waar, mijn vader. En we spelen dus samen bij ons in de harmonie. In de koninklijke harmonie red ik het op. En ik speel, bij de harmonie speel ik truit. Ik ben traiteur. En heb ik van mijn vader geleerd. Want tijd gaat weg, getruid in zijn leven. Ja. En weet je wat bij ons in die harmonie ook mitspeelt? Jean de Slechter. Samen met zijn zoon. Dat is nog slechter. Dat is nog slechter. Die kan niks van blazen. Die kan nog niet die stuk van de partij blazen. Die is nog te dom om met los eind in de trein te staan. Echt, die kent niks. Dan hebben we hem de hobo gegeven bij de harmonie. De hobo. Is dat de eerste hobofiel in de harmonie geworden? Ja. Prachtige harmonie. Ik ken Geert Zwanemeer van Tchaikovsky. Komt die passage van de stervende zwaan in, hè? Oh jong, dat is schitterend als ze dit zuurzuur niet de pie moet blowen. Dat prachtig. En zet een dirigent, we hebben een dirigent bij de harmonie, die weet alles van muziek. Hij heeft 12 jaar op het crematorium gezeten, hij weet alles. Die huurt nog alles, hij is weer een half octaaf. Nee, dat huurt hij nog. Lees ook over die zauberfleuten van de Blauwe Strauss van Johan Donau erop staan. Hè. En dat zo de ene van ons zo te hoog, hè. De saxofonisten, zo het gaat hoog. Ja, het was niet veel. Maar hij is zo te hoog. Dan is een dirigent radicaal. Weet je wat er is? Je zegt, een stumpel moet een stoel uit zakken zetten. Dan zit ze te hoog, zakken zetten. En ook dat Zwanemeer, en zo zet een dirigent tegen de slechter Jean zet er nu bleus toe, de solo van de stervende zwaan. Nou, Jean had 2 steut gedaan, zet een dirigent, Shehoed zetten, nu bleus die zwaan kapot voordat ze gestorven. Hij zei, man zet er, als du speelt, zet er, dan moest ze dat met gevoel doen. En dat is ook zo, als je speelt, en ga dan. Moest ze met gevoel doen. Dat doe ik ook altijd. Wanneer ik speel, ook heen. En de vrouw heeft totaal geen verstand van muziek, maar wanneer ik speel, dan is dat kapot van. En jawel, daar gaat het een op en af. Maar prachtig, hè. Zet een dirigent ook en zegt, slechter zet er dom. Als je speelt, zet er, dan moest er toch het in liggen. En toen zei de slechter nog tegen mij gezegd, Harry, zegt er, wat zou hij menen, wat moet ik daar, wat voor stuk moet ik erin? Ja, ik zeg, Jean had ze misschien beter schnieder kunnen weeren en slechter. Want in een box kan ze makkelijker een stuk van zichzelf inleggen als in een blootworst. Ja, dat is ook zo, maar... Nou, weet je, we hebben bij ons in die harmonie ook nog mitspeelt, zal ik gewoon niet weten. Nou, Kuip, hij heeft wel een affaire. Hij heeft het linkse been, hij heeft korter. En dat komt omdat hij het rechtse been... Oh, je kent hem toch, hè? En dat is er niet met geboren of zo. Dat is geboren met Kerstmis is hij geboren, hè? Ja, want die mam zag nog, we hebben een kerstkindje, maar dat was kwatje, ongelogen, Kuip, kerstkindje.
Er heeft nooit in een club gelegen, nooit. Als er ergens gelegen is, is het een cafés geweest, maar nooit in een nooit. Nee, de club heeft het andere been langer. Dat moet je maar geen zeggen, maar de heeft vroeger een schat gehad met de belastingen. Hè. En dan hebben die dan met een poot uit willen trekken. En is de kuip giftig geworden. Het die van de belastingen een oor aangeneten. Ja, nu het kuip nog maar 1 uur, wat er dan hebben die van de belastingen. Ja, of allemaal tegelijk of geen, maar. Nee, maar dat is zo. De kuip, hè, die heeft maar 1 uur, daarom huurt hij maar voor de helft. Hè. Als ze dan een tientje leent, krijgt ze maar 5 gulden terug. Hè. Ja, en omdat hij maar 1 uur heeft, kan de ook maar een halve bret. Die kan de klommelen in. Nu moet hij met 2 ogen er 1 glaas zitten te pielen. Hè. Ja, dat is al nog een glaas door de champut. Je moest er toch al verrekte ogen hebben, wil ze daar doorheen kunnen kijken. Hè. Ik zeg, Kuip, dan moest ze dat slecht huren met dat slecht zien. Moest ze krutsen, dan gaat het beter. Want ik weet dat uit ervaring. Ik heb ze verken gekrutst. Midden die giraf. Heb ik heel veel halskoteletten gekregen. Ja. Maar we hebben een prachtige harmonie. We hebben nog alles lastige stukken bij daar. Alles lastig. Het moeilijkste stuk vind ik, dat is dat stuk van na de repetitie naar heen. Oh, dat is een lastig stuk. En vroeger vond ik dat altijd zo fijn. Vroeger, ja, dat zie ze nu niet meer, maar vroeger de veldprocessie. Prachtig, vuren aan, liep het maagdenkoor, weet je dat nog? Suze niet meer, hè. En dan houden die van die palmtek zo, weet je nog. Suze niet, nou nee, wie hebben het er nog? Palmtek, hè. En weet je, bij hem nu vuren aan in zijn veldprocessie loopt. Die dikke boeren van 70, 80 hectare, die lopen nu vuren aan. Er zijn er nog altijd een paar die hebben nog een hectare en een schoen hangen, maar die trampelen met, hè, jongen. Ja, en die bijen, ze weten morgen de kunstmis voor het ganse jaar bijeen. Laat maar gaan. En dan komen we weer met de harmonie. We hebben een prachtige drumband voor de harmonie. Ja, daar zitten die huppele pupjes bij, kerel. Die huppen die pupieters onder die trommels. Klaas, dat zie snapt ze niet van later, die oude wieven vanavond. Dat is schitterend, schitterend. En achter ons in de processie lopen de zustertjes uit het klooster. Waar is een zustertje, kijkt ze door de rieën, bij ons stuurt ze de huppele pupjes. Dan zegt ze, nou, zegt ze, ik vind het toch maar gewaagde meiden. Ik zeg, zuster, ik zie liever 1 gewaagde meid dan 10 gewijde maagden. Ja, ja. Jongen, dat wordt zich toch heb je gezien. Maar er is toch niks zo fijn als een lekkere pot ouwe hoeren en ja. Schitterende kapel. Wel. Best wel. Oh, dat glas water steekt me een beetje in de weg. Mocht ik dat u gaan, ben je niet achter. Nee, want ik wil nog terugheen komen en steeds op een bepaalde hoogte, maar ik moet zeggen, ik kom op vuilplaatsje, toch vind ik dit de beste kapel die hier is vanavond en dat is een echt wel prachtige kapel. En nee, ik zeg al, er gaat niks boven ouwe hoeren. Flink kapot, lekker ouwe hoeren. Ik zeg, de burgemeester is dus ook nog in ons midden met de wethouder. En de wethouder zien, dan denk ik altijd aan een BH. En die hebben dus alle 2 komen die dus vuil overeen.
Ja, die hebben namelijk allebei een zwaar ondersteunende functie en... Nee, maar mijn grootvader, die zag vroeger waren we nog zo'n kinders achter. Kinders achter, je moet altijd proberen, later met oude hoeren, het geld te verdienen. Ja. En dan rijdt mijn zuster. Heeft het schijnbaar al te letterlijk opgevat. En dat zit nu in de gemeenteraad, hè. Dat is altijd die van de gemeente, die kregen ze altijd er langs, hè. En die doen niks. Het is toch heerlijk als ze van die proeven afkijken, dus die mensen. En u kunt ze een reem afsnijden. Zonder dat ze gaan terug kunnen zeggen. Dat is heerlijk, maar daarvoor is het vastelavond, dames en heren. Daarvoor hebben we deze schone vastelavond. Dat we zelf eens een spiegelvuur kunnen houden. Want er wordt toch zoveel gewichtige dingen, althans die werden zo gewichtig gemaakt. En stelt allemaal in feite niks. Geen zakvuur. Stelt allemaal niks voor een hoop pracht en pralen, franje van oranje. Maar wat hebben we eraan? Niks. We hebben er niks aan. En geef me maar zo'n kapel in. Hoor. Daar zit niks franjes van oranje zo'n bier. Die zitten gewoon met opgestreupte moeën zitten die hun werk te doen. Er zijn er zelfs bij die hebben nog zo'n krominstrumenten. Die blazen door tot ze rechts in gaan. Die gaan door. Schitterend zo'n ding is. Maar dames en heren, ze hebben me gezegd, maak het niet te langharig, want er staat nog enorm veel op het trottoir voor u. Wat nog afloop is er nog kine en heb ik niet dat gewend met kine wat ik les won. Ik won namelijk een half verkje. En daar heb ze geen flikker aan, niks. Nee, dat kiepte me altijd om in de stal, daar heb ze niks. En ik won les overigens een draagbare radio op gaas. En ik kom met de radio in de fles heen en de vrouw snapt zich de radio direct de trap op. Ik met de fles erachteraan naar de slaapkamer. Het zit de radio op het nachtkastje. Ik duwde die fles onder de dekken. Ze het voetelde gaat in die knop zetten. Jongen, wat gewoon geeft toe gaas. Ze gaan geschoten door dat kerel. Ik gaf hem ga op een les. Het stom wie een beers in de slaapkamer. Zeg. Want ik zeg nog tegen de vrouw, ik geloof ik heb het kapot gedraaid. Ja, zet het kiekens. Dan heb ik gekeken met een zwijgel en we wonen nu wel gezangers daar, hè, maar... Ik heb wel verschillende dames in de zaal gezien die zo hoopvol naar mij zitten te loeren. Maar ik moet ze teleurstellen. Ik ben niet meer te hebben. Ik ben lang geleden getrouwd. Ik ben nog getrouwd in een tijd wie we niks wisten. Vroeger weet je, wisten niet. Nee, echt. Wat wisten we vroeger? De zakje, de flikker, niks. We wisten niks. Op vandaag weten ze alles. Hebben ze recepten in de tasje en zo beginnen te koken. Maar niks, we wisten niks vroeger. Ik heb eens gevriend met een Duits pruisje, pas wie de zelfkantje hier bij Holland, gewoon een Duits pruisje, berpje, hoe tudderen. En het zal intussen wel een berpje geweest, maar we wisten niks. Het was warm, hè. En zei het was makken weer. Ja, ik zeg los, maar gaan zwemmen, want het is veel te warm voor je angst. Ja, zei het is kind niet, ik heb geen badehozen. Ja, ik zeg, wat een kwartje, ik heb ook een zwembox trouwens. Daar doe op geen flikker of ze dat tegen gaan. Ze willen even goed, pratsch na, even goed. Ik zeg, weet ze wat we doen is hoeden en zwemmen we zo weer gewassen. Ja, maar zei ze, dat durf ik niet. Ik zeg, weet ze wat, gaan we met de rug tegen één en staan over zoet, ziet gemeenschap.
Vang me terug tegen een aan, over ons uit en wie de les de vaam op een grond veel moet het wel eens ontzettend gewijd hebben. Want de ene keer word ik in een halve slag rondgedraaid. Zeg. En wat ik toen zo had ik nooit voor mogelijk gehad. Dat er zoveel verschil wordt tussen de Pruis en Hollander. Nooit. Ja, we wisten toch niks vroeger, we wisten niks vroeger. Maar ja, het is toch nog goed gekomen, een prachtige boel of wat, 12 man hadden we op een boel op. 13 kadetjes laten bakken. Moest het reserve hebben, hè. En dat s'avonds de eerste keer weer een beetje met hem naar boven schoffelde. Ja, en dan weet ze niks. Hadden ze ook niet gezegd van tevoren, ook niet geleerd, hè. Of, ja, erpeltje en afwetje, dat leerden ze zich wel, maar niks, dat moest ik zelf maar uitvogelen. Vangen, dan komen, zitten we boven en ik zie hem nog voor me staan. Het was net zo'n slanke, witte, ranke lelie. Nu was het meer zo'n slappe fiekenzeden. Oh, schat, zet het maakt me de ruggen zo op. 212 knoopjes houdt dat op dat kletje. Dat wordt niet eens wie op vandaag rich bedrijfsklaar. Nee, van die degelijke knoop zitten er nou 3 van in de knoop, ook nog van die knoop. En wie de laatste knopen losgefriemeld, leep de wekker af. Kon je gewoon werken, zeg. Maar ik moet er een einde maken, anders komen de jongens in de knoei. Ik moet u hartelijk bedanken, je bent een geweldig publiek. Je denkt misschien dat zit er overal. En dat doe ik ook, hè, maar... Nee, zonder gekheid, ik vond het hartstikke leuk dat ik weer eens in Dreumel ben. En ik wens u vanavond deze plaats verder heel veel plezier en een fijne vastelavond. En we weten misschien zo'n andere keer in de allerbeste gezondheid. Tot ziens. Merci. Het is ook de tijd ervoor om nou stilte in acht te nemen. Want het grote ogenblik, de klap op de vuurpijl, le moment suprême, het gaat beginnen. Wij zien zoiets en ik geef het over nou de bühne vrij. Succes, organisatiecommissie.
Gasthuis, controle. Nee, prins, klaar voor landing. Countdown vanaf nou. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, 0. Nee, prins is geland. Stiert te springen hoe dit ding te kunnen. Vorst Paul kan beginnen met proclamatie. Vorst Paul, met of zonder ook bootvinger, wiep de vorst van het Reumel. Verder in de ordes van den Reumel, de Moelberg en de Eindekoel, Freiherr van Unterricht, eredrager van de Knoeper, enzovoort, enzovoort. Overwegende. Ten eerste, dat de lente weer in aantocht is. Wij het leven willen bekijken van de zonnekant en niet getemperd willen worden door een zonsverduistering. Ten tweede, dat wij daarbij niet immers in het zonnetje willen zetten of als een zonnestraal in ons huis willen laten gaan, waarmee niet gezegd is dat wij de zon niet door de glas willen zien schijnen. Ten derde, dat wij daarvoor geen standaardwerk van een beunhaas van doen hebben, maar werk op maat geleverd willen hebben door een vakman de wet wat stiert en neva loopt maar hangen. Ten vierde, dat een drummelriek zonder prins ligt op een zon zonder stralen of op een bank zonder geld. Ten vierde, dat wij door de bank genomen
niet door de bank genomen willen worden, maar dat een ton op de bank er bij ons wel ingeet als kook. Ten zesde, dat in de komende dag alle bals met een groot effect geserveerd moeten worden, bobbehands en geen onderhands gestuurder, waarmee wij het net niet weten te vingen. Ten zevende, dat wij van het jaar weer veel neut op onze zang hebben en van de komende dag een daverend carnavalskanon zullen maken met een scenario voor 3 partijen, waarbij we al gelijk moeten beginnen, maar ieder voor zich mogen eindigen. Ten achtste en ten leste, dat wij daarvoor in ons dreumelkoor en een solist zullen gaan aanwijzen, dit de hoogste toon met 10 het in te zetten, waarbij wij man en koor de tweede stem zullen moeten houden, waarmee niet gezegd is dat we niet meer mogen zingen van toen onze mop een mopje was. Besloten. Om heer en nou te gaan benoemen, doet de 80ste print van het Dreumelriek met de eretitels van Ridder in de Orders van de Dreumel, de Moelberg en de Eindekoel, Marquis de Lamel verticaal, deuxième ténor de la chanson, Baron van Plovy Wies Mali Mayo, Moja, opperveteraan van Armada en groot installateur van de hoesorde van Welterswij. En roepen dan roet, toet, Prins van het Dreumelriek, Prins Piet ten Eerste.
Piet, prins Piet ten eerste, zijn koninklijke doorluchtigheid is geen vrijgezel. Hij heeft ook een lieftallige echtgenote en ik vraag prins Piet ten eerste de naam bekend te maken van zijn prinses. Doe ik dat maar. Tony komt tevoorschijn. En Tony, aan mede hier om als eerste te mogen kussen en een bloempje te mogen overreiken, dat doe ik met heel veel plezier. Ja, en wie zien dan deze maanlanders, deze astronauten? Dat willen we ook hier aan onze prins Piet ten eerste laten bekendmaken. Prins Piet ten eerste, maak bekend wie zijn adjudanten. Rechts van mij, adjudant Jo. En links van mij, dus voor ook rechts, adjudant Frans. Voor de luisteraars die op dit moment allemaal aangesloten zijn. De prins, beter ook bekend als Piet Kamps en de Tony, de echtgenote. Jo Hoepers, adjudant en Frans Herraerts is de mede-adjudant. Dan gaan we over met het ceremoniële programma. En het ceremoniële programma is, er is nog geen prins officieel, want daar huren de versierselen mee. En we gaan beginnen, Piet, met te omreiken de... En dan moet ik even spieken, de schietspoel. De traditie van de vereniging gebiedt ons dat we niet zomaar iemand lid maken van de dreumel. En daar heeft de dreumel zelf zijn eigen symbool voor. En het symbool is dan in de vorm van de schietspoel. Piet, zo dadelijk zit ik hier, een van ons dreumels van de carnavalsvereniging. Ik heb ceremoniemeester Leo, wil ik een beetje mee in de buurt blijven om steeds even de microfoon over te nemen. Dank u wel. Nou is hij lid van de dreumel, maar hij is behalve lid ook nog prins. En de prins kreeg natuurlijk ook zijn ketting omgehangen. Een schitterende ketting met de kleuren van het Horsterwapen erin. Piet, dit is de ketting. Prins Piet, dit is de ketting die de waardigheid van de prins dit jaar zal uitstralen.
Dan gaan we over op een ander groot moment. En dat is een prachtige muts. Maar op die muts, daar waren zo dadelijk 2 mooie veren ingetoeid. En ik verzoek daarom Prins Piet, heer, bij de vorst, even een cupje kleiner te maken. De prins krijgt nou zo dadelijk in de muts de veer van de wijsheid en de gastvrijheid. En ik hoop echt dat hij met de prins en prinses, met adjudanten dit jaar, die wijsheid en gastvrijheid mag uitstralen. De prins, dit ook de heerser is van het Dreumelrijk, die krijgt nou zo dadelijk overgereikt de scepter. En de scepter, Piet, daar is een verhaaltje bij. Dat geeft ook uw waardigheid. En als je dit kwijt ziet, de scepter, dan zie je ook helemaal niks, maar ook helemaal niks. Dus adjudanten en prins, bij deze belofte dat de scepter niet kwijtraakt, want het heeft de nodige gevolgen. Bij deze versierselen huurt ook de onderscheiding. Nou, de onderscheiding, het is ergens een teken dat je lid ziet, ook van het bestuur. Kijk, mag een jaar meedraaien met het bestuur, zodat je ook deel kunt nemen aan het interne gebeuren van de Dreumel. En dat vaantje is het vaantje van de Endekoel. Prins Piet, het zal nog een keer over moeten doen. En wel, je krijgt ook het vaantje. En het vaantje zit tegelijkertijd zie je lid van de uittrekkende groep. En dat is het vaantje met de betekenis van de Moelberenbos. De prins is nou geknield. De prins zit eruit als een prins huurt uit te zijn. Dit is onze, zijn de koninklijke doorluchtigheid, Prins Piet de Eerste. Prins Piet de Eerste, we gaan over, je ziet nou prins, je mag overgaan tot de eerste handeling. En dat is ook zelf eigenlijk, nou, voordat je die hoesorde krijgt dan, zou ik toch heel graag willen verzoeken om die hoesorde eerst bekend te maken. En de hoesorde van Prins Piet de Eerste is...
de hoesorde van de Welterswei. De hoesorde van de Welterswei en die kreeg zodat de prins zichzelf toegereikt. De hoesorde heeft hij opgehangen gekregen en even toch vermelden dat ook zo'n Han Pietersen dat weer keurig ontworpen heeft. Ook even een applaus voor Han Pietersen. Prins Piet, je zit er al keurig goed, maar ook die mensen lang zo, die dreumels, die adjudanten, die willen ook geïnstalleerd worden. En dat is ook eerst de handeling die u gaat verrichten, het installeren van de adjudant Jo en Frans. De adjudanten Jo en Frans. Piet, je hebt zelf een mooie hoesorde, maar uw vrouw die had ook van beauty. En die wil ook geen zo'n schitterende hoesorde hebben. En wel de hoesorde van de Welterswei. Proficiat, prinses, het is stiel mooi. Dan gaan we ver over met het uitreiken van de hoesorders, prins Piet I. En ik wil verzoeken, zo dadelijk de vorst, de voorzitter, de ceremoniemeester, maar ook iemand anders nog. En dan ben ik het zoeken, Piet Keizers, ook naar voren te vragen, om dan de hoesorde op te hangen. Maar voor dat gebeuren hier, zou ik toch wel even verzoeken, eerst uw eigen adjudanten te onderscheiden met uw eigen hoesorde van de Welterswei. Proficiat adjudanten, proficiat prinses. Dan verzoek ik nou prins Piet I. dan, de vorst, de voorzitter, de ceremoniemeester en ook de nester van de vereniging Piet Keizers naar voren te vragen om ook deze onderscheiding in ontvangst te nemen. Proficiat voorzitter, dan verzoek ik heer Leeuwen naar voren te komen. Zo, er zijn al verschillende ceremoniële verhandelingen verricht. Er komen er daar nog meer, maar de prins wil ook nog geen iets tegen zijn eigen dreumels en drummen in de kist toespreken. En ik geef het woord aan onze prins Piet.
Leef Dreumels en Dreumelinnekes. Hier sta ik dan, als de nieuwe prins van Horst. Wette, toen ik op een zittingsavond de Wazelvoorten hoorde zingen, over een Piet, toen dacht ik, dat is voor je zaak. Die weten wie de prins wordt. Trouwens, die andere twee, geloof ik, die hebben nou ook een beetje hun zin gekregen. Ik ben een echte Horster jong. Ja, want de naam van ons vader is dit wel een keer of 3 in het eerste boek van Lou Derks. Trouwens wist ik ook dat ik dit jaar al de verde ben die in Horst ergens met de scepter gaat zwaaien. De arme nee hadden een nee. Wittenhorst kriegen een nee. En zelfs ons eigen mannenkoor hadden een nee. Met de Rood van Elf en de hulp van de ganse Dreumel willen wij er dit jaar weer een schone carnaval van maken. En ons prinses Marie. En aan de adjutanten Jo en Frans. En aan mij zal het niet liggen. Mensen, blijf gewoon lekker zelf. Probeer ik ook. Dan kan er ons ook niks meer in de weg staan voor een paar heel schoon dag. Zo, laat nou de zon naar binnen schijnen. Alaf. Lieve familie, ik kan nog heel goed begrijpen, die spontane reactie. Ik kan beter de microfoon bijhouden. Moeke, ga even langs Piet staan. Ga maar even langs Piet staan. Kom er even maar bij staan. Zo, dan zit onze prins waar echt de route zoals behuurd doet te zijn. Prins Piet de Eerste, ommoeder is lekker bij jou. Het waren schone woorden die je precies hebt gericht hebt aan uw eigen Dreumels. Heerlijk om die bij elkaar te zijn, heer. Man, de prinses, de adjudante. Het is een printje, of niet? Prins, prinses, adjudante, geniet ervan met teugen. Want intussen wil ik toch de prins even verzoeken de onderscheidingen. Ger Butemaas voor moeder.
eerste. Omoeke helemaal lekker kunnen knuffelen. Dan moet het eigenlijk nog een keer hier. Daar hebben we geen moeite mee. Pak hem daar maar eens een groot vaas. Maar kijk even de tijd nog even goed te knuffelen. Punt maar alsjeblieft. Dankjewel, Ger. En ik dank je wel, Hofkapel. Ik wil Prins Piet toch verzoeken de moeder, uw eigen moeder, de onderscheiding te overreiken. En wel de onderscheiding van de Welterswij. Prins Piet de eerste, de onderscheiding van de Welterswij. Oké, proficiat. Je kiest de onderscheiding van uw eigen Piet. Prins Piet, proficiat, ook proficiat moet je met zonnejong, zonneschone kerel. Je mocht er trots op zien, je mocht graag zien op zo'n kerel. Voor kinderen is het altijd goed. Als je een grote troep kinderen hebt, is dat niet goed. Dan kan ik er voorbij praten. Ger, ik wil zeggen ook de buurtmars en ik hoop dat jullie mee het vergeeft. Maar jullie krijgen straks nog de gelegenheid om ons broodvaas te pakken. En straks hebben we nog een officiële receptie hier in het gashuis. En dat is al over een week. Nou wil ik toch even Ger de buurtmars laten spelen, zodat jullie naar beneden kunnen gaan. En zodat mij kunt vieren met Piet en met de adjudanten natuurlijk. Prins Piet de eerste, die zal heel bij jullie aansluiten. Buurtmars alsjeblieft.
onze eigen seniorendansgarde die de gardedans hebben gebracht aan onze prins Piet de Eerste. Dat hebben ze heel mooi gedaan. En ik denk dat Piet ook vereerd is met deze lieftallige dames. Deze dames die zo'n mooie dans hebben gebracht, die zouden het niet kunnen zonder een trainster. En die trainster mag wel eens een keer heel nadrukkelijk vermeld worden. Dat is dan nog eens een keer Nelly. Nee, ik zei het bij het verkeer. Het is Monique Serre Kleven. En bij de garde hebben we ook een moeder zouden we zeggen. Een moeder is Nel Keizer Bertrams en de vader is Jan Schatterjee. We plaatsen alles tussen aanhalingstekens, maar ook ene die zeker niet mogen vergeten is Maarten van de Kerkhof, de man van de techniek en het geluid, Maarten van de Kerkhof. Prins Piet, deze dames, die dacht ik wel, die hebben wel een ruurtje verdiend. En niet alleen een ruurtje, ze kregen ook de onderscheiding van de Welterswij. Prins Piet, ik verzoek u naar voren te komen met adjudanten. En geef deze jonge dames een mooie onderscheiding. En intussen kan Ger misschien een kort muziekje spelen, zodat we nog heerlijk kunnen genieten en niet alleen naar kijken, maar ook kunnen luisteren naar onze mooie muziek. Dus voor ons dreumels steeds altijd een klein probleem. Wie moet nou het eerste? Ik heb er een oplossing voor gevonden. Ik heb een munt bij mee. En de munt weten we allemaal is kruis of munt. We gaan beginnen. Ik had gedacht, ik weet het wel, de munt. Ja meneer de Deken, voorhopelijk nog even het kruis bespaard. En ik zou zeggen, burgemeester van Sol, zodat hij daar ook munt doet. En ook het woord. Burgemeester, en ook het woord. De deken gaat meteen de meiden speech houden. Waar zou dat toch zijn, deken? We moeten er samen maar uit zien te komen. Vorige keer, of de keer daarvoor, stonden we met deken Hanneman hier. Nou met deken Van Hout. Het begint allebei met een H. Van H. Maar bij Hanneman was het de H van Iowa. En nu hebben we meneer Van Hout hier. En dat gaat natuurlijk even goed. Die heeft ook de gratiskalender in zijn zak. Om een paar wietsen te vertellen. Hij heeft het naar zijn zin hier. Hij is nog maar even deken. En een nieuwe prins daalt uit een hemel neer. Ontdaan van alle aardse kwaliteiten. Of niet? Hij daalt uit een hemel neer en die heet gewoon Piet. Ik dacht hij zal Petrus heten. Maar ja, ik had best willen weten van tevoren dat het zijn hoogheid prins Piet Kamps was. Maar de voorlichting bij de carnaval is hetzelfde als de seksuele voorlichting, komt altijd te laat. Maar toen het hemelse gevaarte nederdaalde en ik op het ruitje tik, tik, tik hoorde,
Toen dacht ik, het zal er wel een van Kampsmop zijn. Tot mijn grote vreugde, beste mensen uit het Dreumelrijk, tot mijn grote vreugde weet hij iets van zonwering af. Als strak al die kassen daar op de Rijndonk staan. Hoezo gelach? Maak wethouder Peerboom zou niet ongelukkig vanavond. De man die het meest gelukkig is in ons college. Die altijd het punt van de knevel naar boven heeft staan. Die altijd lacht en zorgt dat de Rijndonk vol glas komt. En Prins Piet die zorgt dat de zonwering in komt. De business is al gedaan. Ja, Deken, daar staan we dan. De vorige keer heb ik eigenlijk tegen u gezegd dat ik met Deken Hanneman een duo zou vormen. We hebben al een duo Um. Ik heb al toen gezegd, misschien moeten we een duo maken, Wurm-Durm. Maar dan moet ik ook nog eens met deze Deken afspreken hoe dat we dat nou gaan doen. Want wij moeten ieder jaar hier op het toneel, Deken. En zoals die man, waar kwam die ook weer vandaan? Uit Konings... Bos. Die zei een potje... waar was het ook weer? Ja, een woord dat ik niet makkelijk zeg is onparlementair. Maar je weet wat ik bedoel, hè? Een potje OH. En toen maakte hij die toespeling op de gemeente. Dat is niet goed, hè? Dat kan ik niet goed rekenen. Een gemeente die de dienstbaarheid zo hoog in het vaandel schrijft. Dat we een onderzoek gaan doen hoe goed die wel niet is. Met zo'n gemeente en zo'n Deken staan we hier op toneel en wij gaan een duo vormen. Het komt er een keer van, Deken, hè. En jullie zien dat ik steeds zenuwachtig in mijn test aan het rommelen ben. Want Deken, wij hebben iets gemeen natuurlijk, hè. Wij hebben gemeen dat wij verschrikkelijk veel van dit dorp houden. En als wij nou geoefend hadden, als u nou een keer een mis had overgeslagen en ik een keer een BMW had overgeslagen, dan hadden wij kunnen zingen: vandaag heb ik nog niet gezag dat ik Koen niet kan missen. Zijn jullie? Wij gaan de carnaval in, beste mensen. Wij gaan de carnaval in. Er is ooit een bisschop geweest, Deken, die gezegd heeft: carnaval is als een lied van verlangen naar een wereld die goed is. Zo carnaval vieren, met een lach op je lippen, met een lied, overal. Een prins die er wat van kan, die springt en lacht, die vergezeld is van een lieftallige prinses, die 2 adjudanten heeft, die naar mij verzekerd is van de bewaarschool af, of de kleuterschool af, al een trio vormen. Altijd in de korte broek vroeger, en nou 2 in de lange broek en weer 1 met een korte broek. Met deze prins en zijn adjudanten en met de prins Paul. En ja, ik weet het ook niet, mensen. Ik zeg altijd, 1 herraads is een zegen. En dan moet ik mij de president van de Koninklijke Harmonie natuurlijk niet ontrieven. Maar 1 herraads is een zegen. 2 herraadsen,
Dat is een wonder. Maar als er 3 komen, dan is het een invasie. Moet je oppassen. Wij gaan op carnavalszondag, hoop ik Jan van Heijster, hoop ik, hier in het gasthuis de sleutels uitreiken, dat is een verandering, aan 6 prinsen carnaval hier uit Groothorst, zal ik maar zeggen. Prins van de Dreumels tot aan de prins van de Klotbultjes toe. Dat is Griensveen, dat weten jullie, ja. En ik denk dat we er dan nog eens op terugkomen. De sleutel is zwaar die ik u geef, maar u hebt een adjudant die hem kan dragen. Proficiat met uw verkiezing en hele mooie dagen. Dank u wel. Het woord is aan Den Deken. Als de burgemeester een briefje erbij neemt, dan mag ik het ook wel, denk ik. Even inhaken op de burgemeester. Ik heb hem maar de eer gegeven om voor te gaan. Hij heeft debuut gedaan, dan kan ik het wat korter houden. Hij is ook wat beter in debuut. Dit is voor de eerste keer dat ik iets dergelijks doe. De burgemeester heeft het al vaak gedaan, maar ja, die kan ook meer oefenen. Ik moet door de week altijd serieus zijn, maar... Ik wilde me toch even richten tot de prins natuurlijk, want daar gaat het denk ik om. Prins Piet, u ken ik nog niet. Ik hoorde alleen dat u van Weltersweide komt. Weltersweide, dat is een straat die in beide parochies ligt. De adjudanten, die zijn ook uit beide parochies genomen. Die ken ik wat beter. Ik denk dat ze u een goede steun zullen zijn. Als ik me dan even tot de ene adjudant mag richten. Adjudant Frans, dat is eigenlijk mijn eigen adjudant. Niet waar, hij is kerkbestuurslid en dat niet alleen, hij is penningmeester. Maar voor deze dagen wil ik hem graag afstaan aan het carnaval om Prins Piet te ondersteunen in deze moeilijke tijden. Ik heb alleen nog de waarschuwing aan adjudant Frans dan weer. Aan de familie moet ik zeggen, de familie Herraats, het zijn er nu al 2. Volgend jaar misschien weer, want ze hebben er nog meer bij Herraats, zoals de burgemeester ook al zei. Volgend jaar misschien weer een prins. In kerkelijke kringen noemen we zoiets nepotisme, burgemeester. Hè? Zoekt u thuis maar op. Prins Piet, beide adjudanten en natuurlijk de prinses. Heel veel sterkte, zal ik maar zeggen, de komende dagen en met name met carnaval.
veel sterkte en een mooie tijd. En natuurlijk allemaal u een mooie carnaval toegewenst. Dank u wel. Dankjewel, Deken van Hout. Dankjewel, burgemeester Van Sol. Ja, wat moet er nog op zeggen? Ik heb even zitten nadenken. Maar ik vond in de toespraak van de burgemeester dat hij toch al erg vaak hij over lamellen, geen zon naar binnen schienen. Daar ben ik niet mee eens, burgemeester. Wat dat betreft zeg ik, met de spreuk van de prins, laat de zon maar binnen schienen. Ja, burgemeester, en ik wil nog even een veeg op de pan. En dat is, al het goede komt van boven. Dus laat het alsjeblieft doorschienen. Nou, burgemeester, je hebt het keurig gedaan. En ook de deken met de eerste toespraak. Je gaat er maar even aan het staan hier, tussen die treumels. En ze komen allebei uit het Brabantse land. Ze weten wel heus wel wat carnaval vieren is. Maar wat mij betreft, er is een groeiproces. En nog even uur, daar hebben we hier 2, en ze willen een duo vormen, 2 tonproters staan. Zo zeggen ze het in Brabant. Tonproters uit het Brabantse land. Hier is dan onze burgemeester Van Sol en de tonproter Pastoor van Hout, Dijk van Hout. Nee, de burgemeester natuurlijk wel een stripfiguur, maar een Limburgse vrouw, die kunt wansen, de wansen wient, hè. Burgemeester en meneer de Deken, ik verzoek ook de vertoevertrek door bij onze prins Piet ten Eerste, want hij wil jullie ook onderscheiden naar deze schitterende toespraak van jullie beiden. En hij wil uitreiken, hangen, de onderscheiding van de Welterswij. Prins Piet ten Eerste en adjudant, kom even naar voren. Kom ook echt iets naar voren, want de fotografen die hebben het zo geer dat er gewoon kiekjes gemaakt worden. Proficiat, burgemeester, proficiat, Dijk van Hout. Ik wil zo direct ook verzoeken Ger een halve buurtmars in te zetten. Want we brengen deze zeer hoge heren naar beneden onder de klanken van de Hofkapel. En dan brengen we niemand naar boven, nee, niemand naar boven. Want Gert is al zo dadelijk een heerlijk schonkelmuziek inzetten. En wel España Caína.
En goedenavond, drummels en drummelinnekes. Wij willen met ons drummelkoor ook heel graag inhuiken bij de felicitaties die er vanavond al hier boven op de bühne gebracht zijn aan dit prachtige kwartet. Wij wensen onze nieuwe prins met zijn prinses en de beide adjudanten een heel fijn carnavalsjaar toe. En wij willen meteen beginnen met ons eerste liedje. Het eerste liedje is op een, een eigen tekst, maar het idee is eigenlijk afkomstig van iemand hier in de zaal en die weet dat zelf niet. Dat is namelijk Ger Driessen. Zoals je weet, Ger Driessen die zorgt in Horst altijd dat er wel wat los is. En zo hebben wij dit carnavalseizoen met Dreumelalaaf geopend met een kanteneersmuseum. Helemaal een idee van Ger Driessen. En op dit moment zitten de allerlaatste kantoneer die Horst nog rijk is. Die zitten hier de bühne schoonmaken. Dit zal de burgemeester wel achtergelaten hebben net. En tot onze speed. Is dat al krek in de week waar ik moet vegen. En dat doe ik net per ongeluk. We hebben het gelezen in de krant, de kanteneer gaat verdwijnen en wij met ons koor willen dat even gewoon bezingen. Wij vinden het jammer, de tenoren huurden afscheid nemen en de rest wenst met Tata de kanteneers een goed vertrek toe. De kanteneer. Stond in de krant, ja, de
en drummels en drummelinnekes. Ik heb het net al gezegd. Ook wij met ons drummelkoor zijn ontzettend blij met de nieuwe Prins Piet. En niet alleen omdat hij Piet heeft, maar hij is bij het mannenkoor. Hij zingt tweede tenor en wij missen nog één tweede tenor. Wij willen een liedje zingen speciaal voor Prins Piet. We kennen het nog niet helemaal van boete. We hebben het nog op een papiertje staan. Je zult zeggen, hoe doen die dat? Hoe kunnen die dat zo snel? Nou, dat is heel eenvoudig. Wij schrijven alles op wat Jan Nabbe kwijt wil zien over de prins. En dan maken wij door in de computer stoppen wij dat. En dan op een gegeven ogenblik, dan komt er gewoon een naam moet rollen. En dat was dit jaar Pietje Kams. En dan gokken wij maar dat in dat ook weurt. En dan, we hebben net gezongen, volgend jaar stiert hij bij het drummelkoor. Ik zou prins, prinses, adjudanten willen verzoeken om even tussen ons koor plaats te nemen. Ja, ja. Prins Piet. Piet ten eerste. Pietje. Van het drummelkoor. Een rondje. We hebben er een gans jaar voor gespaard, want we dachten dat we het zonneprins dit jaar, die kreeg van ons een lekker glaasje bier aandrinken, Piet. En nou gaan wij zingen van een proost met harmonische klangen. En als wij het liedje uit hebben, moeten jij dit ook uit hebben. En anders zie je niet geslaagd voor dat examen.
Wij bedanken het prinselijk kwartet voor hun meewerking. En wat betreft het zingen zien ze glansrijk geslaagd. De rest nee. Zo, een hele goede avond allemaal mensen. Tja, 11 jaar mensen, dat is een hele tijd. En een tijd waarin veel gebeurd is, maar waarin de geschiedenis zich ook een klein beetje herhaalt. Weet u. Net als... In ons 11e jaar namelijk, als vertrok er net als 11 jaar geleden een populaire geestelijke. Ja. Toen Van der Meijden, nou Hanneman. Och, Hanneman, wat is de geisje toch met o van plan? Wat is in godsnaam uw bestemmingsplan? Och, Hanneman, och, Hanneman, net als Bachwan, moest in Handelbens vertrekken, man. Of de geisjes zien een opperman, Hanneman zo in de ban. We kregen hier geen jong zeikerke zoer van het internaat, want anders was Horst weer echt dekenaat. Hanneman, waar bist du? Maastricht. Had ik hier in Horst willen blijven? Allee. Hedde in Horst al en de neeën. Jawel. Is hij uit het goeie hout gesneden? Het zal wel. Oudhorst in het nieuws. 1, 2, 3, weg en boek, weg en boek. 1, 2, 3, weg en boek van Lou. Loetje Derks is de man, die schrijft er meer als Sine Jan. 1, 2, 3, weg en boek van Lou. 1, 2, 3, weg en boek, weg en boek. 1, 2, 3, weg en boek van Lou. Loetje Derks is de man, als Jan dat nou maar liegen kan. 1, 2, 3, weg en boek van Lou. Omdat er steeds meer Pruisen naar Horst kon komen in plaats van naar Venlo, heeft de winkeliersvereniging een aparte vergadering belag om te overleggen hoe ze daar nou het beste op kunnen inspelen. Ze hebben nou allemaal een snelcursus Duits gehad en één zin allemaal goed van boete geleerd. En dat is, beste klant, kom hier maar binnen in mijn zaak. En op zijn Duits klinkt dat zo. Guten Morgen, lieber Kunde, komm hinein in mein Geschäft. Het geht uns allemaal veel beter als je van de Brüssel left. Jawohl. Ich bin der Ludwig Derks und habe Brot in alle Sorten. Hier steht de Flei und dort steht de Torte. Wir haben harte Brötchen und wir haben auch Gebäck. Mit und ohne Sahne, wenn Sie wünschen, so ne Quack. Oh, Sie wollen Kaffee, einen Kaffee mit Kuchen. Gucken Sie da drüben, ich hoffe nicht wie zu suchen. Wir haben da nur Kaffee mit und ohne Kaffeine, want in Ludwigs Coffeeshop gibt es keine Heroine. Guten Morgen, lieber Kunde, komm hinein in mein Geschäft. Het geht uns allemaal veel beter als je van de Brüssel left. Ja, sicher. Auch die zwei Gebrüder, na dat ist doch klar. Die gibt es hier schon lange, das sind er mir ein paar. Sie wollen es mir nicht glauben, sie denken, das ist eine Witz. Unsere zwei Gebrüder sind der Jan und Jos von Flitz. Een neue Zaak, daar hebben ze hier lang aan gebouwd. Und, meine Damen, sie sind beide nicht getraut. Sie haben auch noch nebenbei eine Videothek, jawohl.
Mit vielen Films aus Deutschland, Aus die Berge von Tirol. Guten Morgen, lieber Kunde, komm hinein in mijn Geschäft. Het geht dus allemaal veel beter als je van de Brüse left. Allerdings. Hallo, ik ben José, die chefin van de Chique. Tegen Brüse zeg ik nee, die mogen heel alleen maar kieken. Ik heb nur Chique schon und habe keine Sloffe. Und prinzipiell verkoop ik die ook liever niet aan. Ik wil geen D-mark, hey in meine Kasse. Neben Hulshof haben sie dafür eine ganze Masse. Oh, sie wollen Kleider, die gibt es satt in Horst. Gegenübers Babyhaus kleiden sie sich als eine Vorst. Guten Morgen, lieber Kunde, komm hinein in mein Geschäft. Het geht dus allemaal veel beter als je van de Brüse left. So, komm dann. Es gibt auch hier den Wilhelm Cox mit seiner Frittenboot. Alles auf einem Teller, aber schmecken tut het gut. O horen laten knippen, dat hoeft niet lang te duren. Gegenübers postkantoor laten ze frisuren. Bij de Duifte gibt het fietsen, fietsen dat verrek. Brüse zijn gek op fietsen, Brüse zijn raadgek. De parkeervakken maken we größer, die zijn voor euch zu klein. Den eure Mercedesen passen nicht hinein. Guten Morgen, lieber Kunde, komm hinein in mein Geschäft. Het geht dus allemaal veel beter als je van de Brüse left. Jawohl. Allerdings. Dankjewel. Elke dag dan stiert het voltallige team van openbare basisschool De Kring, 2 man dus, op een speelplaats te kijken, je kunt ook zeggen op het oetkiek, en die zeggen tegen elkaar dan het volgende. Verdorie, ons kringetje is veel te klein, waar zouden de kinderen van Horst nou toch zijn? Bij ons is die vraag nu van levensbelang. Hoe krijgen we toch een kringloop op gang? Daar komt een kind. Waar? Daar op de stoep. Waar op de stoep? Nou, daar. Dat kind dat loopt door, man. Door met een vaart. Met een vaart loopt dat kind naar je moorman. Horst, het is nacht. 2 minuten over 1. En alle cafés uiteraard nog open. Doken en de politie, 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 doken en de politie, wat moet in heden? Hey, maak bonne B, de beurs, Lisbeth en Steppen in. Hey, maak bonne B, baboes, kokswiel en wielkling. Maar alles B, het centrum verleven door je zijn neven. Want kom het als vaste klant, de Horster middenstand. daar zitten onder andere Je sober je toen Christians Paul Herrads Ben Gieris, die gaan pas naar huis als het 4:15 is. Doken en de politie, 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 doken en de politie, wat moet in heden? En alweer is B, het centrum verleven door je zijn neven. Want alle partijen gemeente rotsleeën. daar zitten onder andere Harry, Peerboom, Scherdriessen, die buizen en broten, die wierte in Horst wordt gemeten met 2 moten. En als ik dan de echo lees en ik zie door in de rubriek Politievaria, dan denk ik maar 1 ding. Wie
heeft dat gedaan? Wie heeft dat gedaan? Dat vraagt de oval af als je dat allemaal zit staan. Wie heeft dat gedaan? Wie heeft dat gedaan? Misschien komen er ook nog eens de namen bij te staan. Liefst met leeftijd en adres. Daar weten wie het is geweest. Ja, dat zou fijn zijn, want wij zien beneden wie er zo al te hard reed. Er was ook een schuttingsstrijd, dat ding dat wordt op plat getraind. Maar bij de politie varia, doorloos ik er ga niks van. Wie guft dat aan de echo door? Dat vroeg Wiel toen ook aan Noor. Gebroek is overstand, de politiecommandant. Deen heeft dat gedaan, deen heeft dat gedaan. Deen heeft door die schutting plat laten gaan. Deen heeft dat gedaan, deen heeft dat gedaan. En zorgde dat het niet in de echo komt te staan. Ja, we kennen zijn adres. En wat de reden is geweest. Al gelooft het niet, maar ik beweer. Des uit zijn buurvrouw vult de geer. Eens even huren hoe het nog met de echo gaat. Waarom stopt de Huub van Lieshout? Oud, oud, oud. Ik heb eerbied voorzien griezen horen. Huub van Lieshout is nou in de vut. Ja, de echo, die Huub heel veel jaren. Op sluikreclame, daar was hij altijd nut. Ik heb eerbied voorzien griezen horen. Van een druk leven is dat een bewijs. Door mij is het een stuk te verkloren. Maar hij is ook verdomd eigenwijs. Maar de echo blijft ook zonder Huub bestaan. Hetzelfde of toch anders? Ja, de echo blijft vertrouwd. Shalalali, shalalala. Met een Zeremse van Lieshout. Shalalali, shalalala. Maar wat in er toch van brood. Shalalali, shalalala. Als de echo wordt gevouwd, komen er ezels oeren aan. Wij Limburgers mensen, wij zien grats op onze provincie. Een stukje terecht chauvinisme denk ik, maar we moeten heel zuinig zien op wat we nog hebben. Want het Limburg zoals het ooit was, en wij het allemaal geer zou je zien, dat Limburg is er niet meer. Het stong en stiert bloed aan allerlei gevoren en ons Limburg liet pijn. Limburg, weet nog hoe de nachtegaal zong? Het bronsgroene eikenhout, dat was zo lang. Ze winnen broenkoel in Duitsland, hoe grondwater zakt. Veel werkers, veel ammoniak. Limburg, mijn Limburg, gaat de kapot. Aan de winning van grind, of het mest overschot. Limburg, ons Limburg, Limburg liet pijn. Limburg wou we al een klein stukje van zien. De rook van het Roergebied, wat heeft hij gebracht? Alarmfase 3, Limburg in smok, de DSM en de Plem. Met dampen en rook, geruikt ze van IJsde tot Moerk. Limburg, mijn
Limburg, met oma's en de lus. Wat blieft er voor later van Obeke en Bus? Limburgers, Limburg, Limburg liet pien. Limburg wou we al een klein stukje van zien. De N sievert verder, vertonnen cement. Daar verdwijnen die gij hebt gekend. Ik geloof niet dat ons Limburg nog lang blijft bestaan. Als alles zo weer blijft gaan. We moeten dat stoppen, net als de min. Al doet net als toen, dat een klein beetje pin. Alarmfase 3, als dat nimmer klinkt. Geloof maar dat de nachtegaal daar weer zingt. Alarmfase 3, als dat nimmer klinkt. Geloof maar dat de nachtegaal daar weer zingt. Heb je dat nou ook, mensen? Kunde is en een zaterdag lekker uitslopen en dan giet hem pakweg 9:30 de deurbel. Geschrikt wakker en gedenkt, wie zou dat in godsnaam zien? Gedenkt, het is het Limagas, Maar er zitten en zwarte aktentas, Jehovah's. Ja, ja, Jehovah's. Ze zien er vroeger als de krant Met de wachttoren in de hand, Jehovah's. Ja, ja, Jehovah's. Volgens die aan overdeur staan, Zal de wereld gauw vergaan, Jehovah's. Aan de deur, ja. Wie brengt er zo vroeg het licht? Wo klatst het liefst de deur verdicht, Jehovah's. Ja, ja, Jehovah's. Wordt dat klatsen toch ook keus? Daar kriegen ze een platte neus, Jehovah's. Ja, ja, Jehovah's. Ze dreigen met het vage vuur En zetten de voet tussen de deur, Jehovah's. tussen de deur. Oh. Maar vrijdagsovens zet ik door. Ves en een emmer waterkloor, Jehovah's. Ja, ja, Jehovah's. Wist gij, zeg ik tegen die, dat ik Johannes den Duiver zie? Jehovah's, haha, Jehovah's. En ze kijken als ze zo voor ons staan, of de wereld is vergaan, Jehovah's. Maar ze komen terug. Leef mensen, wij zien hiermee toe aan ons laatste kleine liedje. En door nemen we dan afscheid van u met postmotto voor de vaste avond. Mensen, nee praktiseren, bekijk het leven van de blije kant. Me moet het kwaad met het gooien nemen, want geluk heeft me niet in de hand. Mensen, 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 nee praktiseren, al giet het schemel en is het leven zoer. Zolang de wereld draait is één ding zeker, vandaag of morgen brukt de zon weer door. Zolang de wereld draait is één ding zeker, vandaag of morgen brukt de zon weer door. Bedankt. Bedankt allemaal. Een toegift van M&M. Ja mensen, we weten eigenlijk wel niet of het wel kan en mocht, maar we gaan toch even nog kijken naar de zaar. En dat is die plaats, die club door in Grubbevoors, wordt een bizar wereldrecord gevestigd. Wij weren. En wij zingen nou van de zaar door het clublied.
Van je ai ai wippie wippie mee. Van je ai ai wippie wippie mee. Van je ai ai wippie, ai wippie, ai wippie wippie mee. In de zaardoos stongen ze in de ree, in de ree. In de zaardoos stongen ze in de ree, in de ree. Ze kwamen voor en record, een lid of 10 tekort. Van je ai ai wippie wippie, nee. En van je ai ai wippie wippie mee. Van je ai ai wippie wippie mee. Van je ai ai wippie, ai wippie, ai wippie wippie, nee. Dank u wel. Ja, het is zo, we zien er 11 jaar geleden mee begonnen en die is er nog steeds. Nog even kom ik met oprotten, voor de allerlaatste keer. Ik weet geen ons nou verlaten, nou krijgen wij geen centen meer. Want gij zo'n klein onhuzel muntstuk, veel peren worden nimmer weert. Ja, heel zakelijk bekeken, worden lastig zoals me beweert. Kopermuntje, klein portretje van ons oude koningin. Nou je niet meer van doen ziet, ga je het museum in. En ook hadden in uw lange loopbaan, o heel verdienstelijk gemaakt. En ik geloof wel van alle munten, wordt gij het meeste vastgepakt. Gij kwam in krotten en kastelen, en dat ook veel aan liefdewerk. En van alle munten eens geslagen, kwam de gij het dukste in de kerk. Kopermuntje, klein portretje van ons oude koningin. Nou je niet meer van doen ziet, ga je het museum in. De mensen kijken en zullen zeggen, wat is dat toch voor een ding? Dat wordt ons kleinste muntje, maar het wordt ons veel te min. Mat en Wim, een heel klein ogenblikje allemaal, want we gaan heel eventjes serieus hebben nog over deze twee artiesten. Ze kregen hier in het bijzijn van jullie Dreumels en Dreumelinnekes een presentje, een cadeau overgereikt. Ze zullen waarschijnlijk verrast worden, maar dat was zeker niet de bedoeling om dat morgen of morgen te gaan doen op de receptie. Wij vinden dus hier in het bijzijn van ons eigen Dreumels en Dreumelinnekes, hier in het carré, hier in het kasthuis, krijgen jullie zo van mij zo dadelijk een welgemeend namens de carnavalsvereniging Den Dreumel, die jullie zeer erkentelijk is, wat al hetgeen wat jullie hebben gedaan, een heel mooi present toegewezen. Ogenblikje.
het woord is aan M&M. Beste mensen, en ik moet eigenlijk zeggen, beste dreumels. We zien er eigenlijk een beetje van ondersteboven. Dat zou je dat zo moeten zien, maar dat gaat dan helaas niet. We zien ontzettend vereerd en we zien ontzettend blij met dit aandenken. Want het is toch wel, dat mogen we rustig zeggen, den hoed van M&M. Dat is een beetje ons handelsmerk geworden. En ik vind het een ontzettend origineel en mooi cadeau. Allemaal hartstikke bedankt. M&M.